Goedemiddag. Op deze dag van de crypto, een tweedaags evenement, ben ik gisteren en vandaag op zoek geweest naar vrouwen die iets kunnen vertellen over hun investeringen bijvoorbeeld in cryptocurrency. Er zijn er heel weinig vrouwen. Gisteren waren het er 10%, vandaag slechts 8%. En de vrouwen die ik dan aanspreek, die dan, zijn dan meestal of met hun man of een partner of met een collega meegekomen. Maar toevallig sprak ik net aan... Marlene. Achternaam? Bouters. Een geschenk uit de hemel. Want zij gaat de wereld veranderen, althans voor vrouwen en cryptocurrencies. Ja, dat hoop ik wel. Welk initiatief heb je genomen, Arlene? Ik heb een initiatief genomen om een soort community op te bouwen voor vrouwen. Dus op Facebook is dat de community. Een Facebookgroep die heet Girls Know Blockchain. En daar hoop ik de vrouwen wat meer in de wereld van crypto te brengen en van het blockchain-netwerk. Ja, want je hebt gezien dat er maar heel weinig vrouwen zich bezighielden met deze materie. Ja, ik kom vaker op dit soort evenementen en dan zie ik altijd dat eigenlijk de vrouwen-wc gewoon helemaal leeg is. En dat wij hier met z'n tienen meestal aanwezig zijn. En dat is eigenlijk zonde, want ik ken heel veel vrouwen die zich ermee bezighouden. Dus waarom zijn die dan niet hier? En daar ben ik vanuit die vraag ben ik eigenlijk begonnen om te gaan kijken wat kan ik daarmee. Ja. En hoe kan ik ze wel naar dit soort evenementen brengen? Of hoe kan ik ze dan zelf een evenement voor vrouwen opstarten bijvoorbeeld? Ja. En je hoopt daar een bijdrage aan te leveren met de Facebookgroep. Ja. Girls Know Blockchain. Ja. Maar heb je ook een idee over waarom het zo is dat zo weinig vrouwen zich ermee bezighouden? Ja, hier en daar pik je natuurlijk wel eens wat signalen op. Vooral omdat het een mannenwereld is, voelen vrouwen zich wel eens alsof ze zich moeten bewijzen. Dus als je dan op zo'n evenement komt, dan word je vaak wel eens aangesproken door verschillende mannen. Van, oh, wat doe jij hier? En je wordt een beetje afgetast. En ik merk dat daar veel vrouwen vervelend vinden, alsof ze hier niet mogen zijn. Alsof ze eerst moeten bewijzen voor ze hier mogen zijn. Terwijl alle mannen hier gewoon zijn. En gewoon omdat het denk ik te veel mannen zijn. En ik denk dat het gewoon de technische wereld, daar durven denk ik nog te weinig vrouwen in vertrouwen te zeggen van ik hoor ook thuis in die technische wereld. Ja, ja. Dus ik denk dat dat twee belangrijke dingen zijn. Want van nature is er wat dat betreft geen verschil tussen mannen en vrouwen, toch? Nee, eigenlijk niet. Nee, ik denk dat vrouwen net zo goed in deze wereld thuis horen als mannen. Zeker, ja. Ja. Ik heb die vraag ook aan andere vrouwen gesteld en die zeiden van vrouwen die gaan niet over één nacht ijs. Hè, dus die willen eerst heel veel informatie hebben voordat ze ergens aan beginnen. Ja. En vrouwen zijn van nature dus heel voorzichtig ook. En zo'n techniek moet zich eerst goed bewezen hebben. Ja. Voordat ze zich daaraan eventueel hun vingers aan gaan branden. Wat met normale aandelen is dat wel zo. Ja, dat is zeker ook een punt. Ja, dat zie ik toch niet veel voorbij komen. Want ik zie zelfs vrouwen in mijn groep die ook al geïnvesteerd hebben. En eigenlijk daarna pas de vragen beginnen te stellen. Dus van, ik heb net zoveel erin gestopt. Maar weet ik niet wat ik heb gedaan. Dus ja, misschien voor sommige vrouwen wel en voor sommige ook niet. Ik denk dat er ook veel mensen genoeg risico nemen zonder... Sommige mensen die help ik een half uurtje en die stoppen er gelijk veel geld in. En dan kan je toch niet zeggen dat je het helemaal... kent. Ja. Maar die vinden het gewoon wel leuk om eraan mee te kunnen doen. En ik denk dus dat die groot is de groep nu? We zitten nu op 800 leden. Wauw. En we zijn nu 2 maanden bezig, dus het valt best wel. Het groeit wel snel. Ja, want dan zou je bijna zeggen van we gaan een vrouwenevenement. Ja, daar zijn we ook druk mee bezig. Ja. Oh ja? Ja, en er komt ook een website aan waar we dus echt vrouwen aan vrouwen willen koppelen. Dus vrouwen die net willen beginnen aan vrouwen die het al goed kennen. Dus dan echt een beetje online consultancy waar iedereen, waar we echt vrouwen de wereld in gaan helpen. Ja. En is het Nederland of groter dan Nederland? Nee, het is voor nu nog Nederlands. Ja. Nederlandstalig? Ja, Nederlandstalig. Dus misschien ook Vlaamse vrouwen? Ja, alles wat Nederlands spreekt mag in de groep komen. Of Nederlandse vrouwen in het buitenland? Ja, die zitten er ook een paar in, zeker, ja. Dus er komen evenementen aan, 800 leden. Ja. Is het voor jou ook een job aan het worden dan? Nou ja, daar groeit het wel al een beetje naartoe. Ja, zeker. Ja, ik studeer nu op dit moment zelf nog gewoon. Maar als het zo hard blijft groeien als dat dit het doet, hoop ik dat ik daar misschien ooit een mooi bedrijf neer kan zetten. Ja. Ja. En wat studeer je? Ik studeer communicatie. Oké. Dus een groep vormen is voor jou wel iets. Een kolfje naar je hand. Ja. Maar de naam van de groep, hè? Het heet geen cryptocurrency, maar het heet blockchain. Ja, omdat ik denk... Wat verraadt dat? Ja, ik denk toch dat er wel... Kijk, bedrijven willen ook gewoon weten wat met blockchain verder kan als crypto's. Dus ik denk dat het wel interessant is om het groter te pakken dan alleen te richten op de cryptocurrency. Ik heb daarbij wel bijvoorbeeld al een WhatsApp-groep, die is dan wel echt voor Girls No Crypto, heet die dan ook. En daar zitten we dus echt met meiden die er constant nu ook echt aan treden zijn.
Dus daar hebben we wel een side project, zeg maar. Ook, Ja. En wat zijn jouw eigen ervaringen met investeren in cryptocurrency? Ja, op zich, ja, ik vind het heel interessant. En ik vind het heel interessant om goede projecten te zoeken en wat die de wereld kunnen brengen, wat die het blockchain-netwerk kunnen brengen. En tot nu toe aan is het ook nog best wel lucratief, dus dat is altijd mooi meegenomen natuurlijk. Gaat het alleen om het geld? Of? Nee, dat voor mij zeker niet. Ik zit ook echt in projecten waarvan ik nou zeg, die zijn natuurlijk afgelopen maand, heb je misschien ook meegekregen, alles goed gezakt. Maar sommige projecten zitten gewoon voor de komende jaren in, omdat ik daar echt goede projecten vind. En dat het dan lucratief is dan mooi meegenomen. En dat zijn de projecten die op de universiteit plaatsvinden? Nee, op sommige munten vind ik heel interessante projecten, zeg maar. Dus, en daar investeer ik dan in, maar niet als winstgevend, maar wel omdat ik het gewoon mooie projecten vind. Okay. Ja. Dus je hebt een extra studielening genomen? Of? Nee, dat niet. Nee, dat heb ik ook wel gelezen namelijk. Ja, daar hebben ook heel veel mensen aan. Nee, ik heb gelukkig heel veel gespaard en ik werk altijd heel hard. Dus ik doe elke keer gewoon elke maand iets van mijn loon, gaat weer netjes naar de crypto's. Okay. Ja. Ik vind het fantastisch. Ik dank je hartelijk voor dit gesprek. Jij ook bedankt, zeker. Dank je wel.